Wist je dat de productie van voeding ongeveer een kwart van de broeikasgassen veroorzaakt? En wist je dat de productie van rundvlees ongeveer 100 keer zoveel broeikassen veroorzaakt als bijvoorbeeld de productie van erwtjes? Wist jij dat de gemiddelde Nederlander 173 kledingstukken in zijn kast heeft hangen? En dat hij er jaarlijks 46 nieuwe bijkoopt, die vervolgens maar 7 tot 8 keer gedragen worden? Wist je dat 7 van de 10 consumenten na een aankoop op Black Friday het gevoel hebben dat ze iets gekocht hebben wat ze eigenlijk niet nodig hebben? Dit is waanzin natuurlijk. Als we allemaal zo zouden leven, zouden we 3,6 keer de aarde nodig hebben als Nederlanders. Dit moet echt anders. Het aantal inwoners op deze aardbol is de afgelopen 200 jaar toegenomen van ongeveer 1 miljard naar afgelopen jaar 8 miljard inwoners. Daarbij komt dat het aantal echt arme mensen ongeveer gelijk gebleven is. Dat betekent dat het aantal rijke mensen, relatief rijke mensen, enorm toegenomen is. Dat hebben we mooi voor elkaar gekregen als mensheid door onze productieprocessen heel efficiënt en heel lean in te richten. Fantastisch natuurlijk. Daar zijn we één dingetje bij vergeten, dat dit ten koste gaat van de aardbol. De ketens waarmee wij die kleding en voeding produceren zijn lang, kwetsbaar en vooral heel belastend voor het milieu. Dus met die groei van bevolking is ook de CO2-uitstoot en daarmee ook de temperatuur wereldwijd gestegen. De gevolgen daarvan zijn inmiddels echt zichtbaar geworden. Stijgende temperaturen in Spanje, extreme weerswisselingen en bijvoorbeeld ook overstromingen in Limburg. Hoe gaan we dat nou veranderen? Beslissingen zullen niet alleen maar genomen moeten worden op basis van de prijs, maar ook op de milieubelasting. En dat vergt ander gedrag van bedrijven en van consumenten. We weten hoe slecht ons consumptiegedrag is voor de planeet. Waarom passen we dat gedrag dan niet gewoon aan? Volgens het VN-klimaatrapport kunnen we tot wel 70% aan broeikasgasuitstoot reduceren in 2050 als we ons gedrag veranderen. En dan kun je denken aan minder vliegen, minder vlees eten, minder spullen kopen, spullen langer gebruiken door ze bijvoorbeeld te repareren of tweedehands te koop aan te bieden. Allemaal gedragingen die goed zijn voor onze planeet. Wat het extra moeilijk maakt is dat we niet altijd weten wat nou klimaatvriendelijk gedrag is. Want denk bijvoorbeeld aan een bosje bloemen op tafel. Puur natuur zou je zeggen, wat kan daar nou slecht aan zijn? Nou, heel veel ecologische impact wordt eigenlijk al veroorzaakt voordat wij het product in handen krijgen. Dus bijvoorbeeld bij de productie, het gebruik van bestrijdingsmiddelen, gas wat nodig is om de kassen te verwarmen, of impact die gemaakt wordt bij het transport van de bloemen van Afrika naar Nederland. Wat vooral opvalt bij verduurzaming van gedrag is dat er een groot verschil is tussen wat mensen zeggen. Want de meeste mensen vinden duurzaamheid belangrijk en willen best hun steentje bijdragen. En wat mensen doen. Dus wat mensen vinden duurzaamheid heel belangrijk, maar het gedrag blijft nog heel ver achter. Daar zijn allerlei psychologische verklaringen voor en daar wil ik er nu graag 2 van uitpikken. Die eerste verklaring heeft te maken met hoe ons brein ons gedrag aanstuurt. Ik maak gebruik van het werk van Daniel Kahneman. Dat is een hele bekende psycholoog die in 2002 de Nobelprijs voor de economie gewonnen heeft. En van hem is de quote: denken is voor mensen wat zwemmen is voor katten. Ze kunnen het wel, maar doen het liever niet. Nou, wat bedoelt hij daar nou mee? Grofweg zijn er 2 systemen in de hersenen die onze keuzes aansturen. Systeem 1 is een automatische piloot, die reageert heel snel en instinctmatig, kost heel weinig energie en is eigenlijk ook heel inflexibel, want die zorgt ervoor dat je datgene doet wat je eigenlijk altijd al doet. Kortom, routinegedrag en gewoontes. Systeem 2, dat is het wel overwogen deel van het brein. Daar worden hele bewuste keuzes gemaakt. Dat systeem werkt veel trager, is veel nauwkeuriger, maar kost ook veel meer energie. Heel veel gedrag leren we aan via systeem 2 en automatiseren we vervolgens in systeem 1, zodat het weinig energie meer kost. Denk maar aan autorijden. Je leert het aan tijdens je rijlessen en dan moet je heel goed nadenken over wanneer je moet schakelen, hoe je moet spiegelen. Dat kost heel veel moeite en dan kun je er echt geen gesprek bij voeren bijvoorbeeld. Als je veel rijervaring hebt opgedaan, dan is dat autorijden een automatisme geworden en kun je gewoon een gesprek voeren terwijl je automatisch alle handelingen uitvoert.
Zo verhoudt systeem 1 zich tot systeem 2. Wat heeft dit nou te maken met duurzaam gedrag? Nou, systeem 1 is heel erg gevoelig voor verleidingen. En systeem 2 hebben we nodig om die verleidingen te weerstaan. Als er bijvoorbeeld op Black Friday een aantrekkelijke aanbieding is, dan denkt die automatische piloot, daar moet ik bij zijn. En je hebt echt energie nodig van systeem 2 om die verleiding te kunnen weerstaan. Hoe dat werkt kun je heel goed zien in het volgende filmpje. Het filmpje gaat over een experiment met peuters. Die peuters die krijgen een marshmallow aangeboden. En vervolgens zegt de proefleider, ik moet heel even weg. Als jij kunt wachten met het opeten van die marshmallow, dan krijg je er nog een. Nou, de automatische piloot denkt, lekker, marshmallow, die wil ik opeten. En systeem 2 denkt, dat is een goede deal, ik moet wachten. En in het filmpje zie je hoe moeilijk het is om die verleiding te weerstaan. Okay, sit in that chair. All right, here's the deal. Marshmallow for you. You can either wait, and I'll give you another one if you wait, or you can eat it now. When I come back, I'll give you another one, so then you'll have two. But stay in here and stay in the chair till I come back, okay? All right. All right, so I'm gonna leave and then I'll come back, okay? So you can either eat it right now or you can wait. Either way, okay? Okay. How'd you do? Did you do good? You did? Yeah. You wanted to eat it, didn't you? Yeah. So did I tell you to give you another one? Okay, now you can have both. You need them. Deze eerste verklaring heeft dus te maken met het weerstaan van verleidingen. En nu wil ik nog een andere psychologische verklaring gaan uitleggen. En die heeft te maken met de tegenstrijdigheid tussen individueel en collectief belang. In de psychologie noemen we dat ook wel een sociaal dilemma. Als je kijkt naar voorbeelden van duurzaam gedrag, dan zie je dat daar voor het individu vaak nadelen aan verbonden zijn. Je moet meer moeite doen. Als je bijvoorbeeld afval wil scheiden, dan moet je daar moeite voor doen. Minder vliegen betekent bijvoorbeeld een stukje comfort inleveren. En veel duurzame alternatieven zijn ook duurder. Een elektrische auto bijvoorbeeld is nog steeds duurder dan een gewone auto. Dus de nadelen van duurzaam gedrag, die zijn heel vaak direct merkbaar op korte termijn voor het individu. Als je kijkt naar de voordelen van duurzaam gedrag, een beter klimaat, ja, dat is eigenlijk een heel onzeker gevolg van jouw gedrag. Als het al merkbaar is, dan is het pas op lange termijn merkbaar. En, niet onbelangrijk, het is collectief. Dus ook jouw buurman, die gewoon vlees blijft eten en blijft vliegen, die zal, als het klimaat verbetert, daarvan mee profiteren. Nou, zo'n buurman die zelf niks bijdraagt, maar wel profiteert, dat noemen we dan een freerider. En zo'n freerider zorgt er eigenlijk voor dat consumenten die wel moeite doen voor een beter klimaat, ja, dat die dat een beetje als onrechtvaardigheid ervaren. Dus ze willen eigenlijk vooral duurzaam gedrag vertonen als ze weten dat iedereen meedoet. Goed, deze twee psychologische verklaringen maken duidelijk dat gedragsverandering bij consumenten nog niet zo makkelijk is. Hoe het misschien toch kan, kom ik straks op terug. Maar nu eerst eens even kijken, welke mogelijkheden zijn er nou eigenlijk voor bedrijven? Hoe hoger op de circulariteitsladder, hoe beter. Het laagste niveau van circulariteit is recuperatie van energie. Recuperatie van energie wil eigenlijk zeggen dat we dus afval gaan verbranden en er dan nog wat energie uit terugkrijgen. Hogere niveaus zijn bijvoorbeeld al repareren.
of recycling. En recycling kennen we natuurlijk al jaren vanuit de papierindustrie en vanuit de glasindustrie. Dat zijn al heel goed ontwikkelde ketens op dat vlak. Op de hogere niveaus worden dat wat lastiger. Dan gaan we bijvoorbeeld refurbishen of repareren. Op de allerhoogste niveaus wordt het echt lastig. Dan gaan we ketens herontwerpen. Denk bijvoorbeeld aan ketens waarbij we niet meer in China produceren, maar lokaal gaan produceren. En het allerhoogste niveau is consumentengedrag. Moeten wij eigenlijk wel produceren? Moeten wij wel consumeren? Is het wel echt nodig? Dit tij krijgen we niet zomaar gekeerd. Ik spreek vaak met ondernemers en die zeggen vrijwel hetzelfde. Wij willen wel duurzaam gedrag vertonen, wij willen wel anders gaan werken, maar dan moeten mijn collega's dat ook doen. Dus overheid, geef ons regels. Creëer een level playing field, een gelijke kansen en gelijke mogelijkheden voor alle bedrijven. Inmiddels is er al een heleboel wetgeving in de maak en ook al geïmplementeerd. Ik noem een paar voorbeelden. ETS is er zo een, European Trading System. Hierin worden de emissierechten van CO2 verhandeld. De prijs van CO2-kosten per ton stijgen, waardoor het steeds minder aantrekkelijk wordt om CO2-onvriendelijke producten op de markt te brengen. Een ander voorbeeld is CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism. Hierbij worden producten die buiten Europa geproduceerd worden extra belast. Dit geldt dan bijvoorbeeld voor producten zoals staal, aluminium, energie. Een andere richtlijn die veel invloed gaat hebben op bedrijven is de CSRD-richtlijn. Hierbij worden bedrijven, vooral de grotere bedrijven, worden verplicht om hun duurzaamheid te gaan rapporteren. Dit wordt actief vanaf 2025 over het jaar 2024. Onderdeel van de CSRD-wetgeving is dat bedrijven hun CO2-uitstoot moeten gaan rapporteren en de maatregelen die zij gepland hebben om te nemen om dit te gaan reduceren. Een andere belangrijke wet die invloed gaat hebben is de Critical Raw Materials Act, ook weer Europese wetgeving. De Critical Raw Materials Act regelt dat bepaalde kritische materialen in Europa gewonnen moeten gaan worden, bepaalde percentages. En omdat die winning uit de grond vaak niet mogelijk is, moet die winning plaatsvinden uit recyclede materialen. Dit betekent dat dit dus een boost gaat geven aan de circulariteit. Bij kritische materialen moet je denken aan materialen die gebruikt worden in bijvoorbeeld batterijen. Interessant hierbij is dat onderzoek aangetoond heeft dat het circulair maken en korter maken van ketens ook een enorme invloed heeft op de CO2-productie. Want op het moment dat materialen hier gebruikt worden in Europa, veroorzaakt dat veel minder CO2-uitstoot op andere plekken in de keten, bijvoorbeeld in China of in Afrika. En CO2 trekt zich niks aan van de grenzen, dus die gaat gewoon de grenzen over, de hele wereld over. Dit is weer heel anders dan de stikstofdiscussie, want stikstof is wel een lokaal probleem. Zoals geschetst heeft de Europese Commissie de afgelopen jaren als onderdeel van de Green Deal veel regels erdoor gedrukt. Het mechanisme daarbij, de gedachte daarbij, is dat door regels te implementeren belasting geheven wordt, waardoor prijzen stijgen, bedrijven ander gedrag gaan vertonen, consumenten anders gaan kopen, waardoor duurzaamheid gestimuleerd wordt. Een van de initiatieven om CO2 te reduceren is zero-emissie stadslogistiek. 30 gemeentes in Nederland hebben zich gecommitteerd om per 2030 zero-emissiezones te hebben. Dan wordt er geen CO2 meer uitgestoten in de stad. Een voorbeeldstad is bijvoorbeeld Tilburg. Maar ook Eindhoven en Amsterdam hebben zich daaraan gecommitteerd. En hoe doen ze dat nou? Wat ze doen is niet alleen maar elektrisch rijden, maar ook cityhubs bijvoorbeeld, waarbij goederen buiten de stad verzameld worden en dan één ritje naar het centrum toe gemaakt wordt. Andere maatregelen zijn bijvoorbeeld het stimuleren van fietsen. In Noord-Limburg hebben Fontis samen met de Universiteit Maastricht een mooi project opgetuigd waarbij we bedrijven helpen om hun CO2-emissies te reduceren. Dit doen we door eerst meetbaar te maken, inzichtelijk te maken wat de CO2-emissies zijn en daarna welke maatregelen dat de bedrijven concrete projecten op korte, middellange en lange termijn kunnen nemen om daadwerkelijk CO2 te reduceren. En laat ik u meteen uit de droom halen. Met alleen elektrisch rijden gaan we het niet redden. Ongeveer 40% van de CO2-reductie wordt gehaald uit andere processen. We gebruiken daarbij het ASI-model. ASI staat voor Avoid, Shift, Improve. Dit is een model dat door de Kuhne Universiteit in Hamburg
ontwikkeld is. Zij hebben een roadmap gecreëerd waarbij je binnen de logistiek de CO2 kunt reduceren. Zij onderkennen 5 stappen. De eerste stap is de vraag naar goederentransport verminderen. Bijvoorbeeld doordat je geen vraag meer hebt, dat consumenten niet meer kopen. Maar het kan ook door supply chain redesign. Bijvoorbeeld door niet meer in China te produceren, maar lokaal in Europa te produceren. Een ander alternatief is 3D-printen, waardoor je lokaal gaat produceren. In stap 2 ga je transportmodaliteiten slim gebruiken en combineren. Denk dan bijvoorbeeld aan gebruik maken van binnenvaart en meer spoor. In stap 3 wordt gekeken hoe transportmiddelen en activa slim gedeeld kunnen worden. Dit lijkt op de deeleconomie. Hoe kunnen we bijvoorbeeld warehouses delen, transportmiddelen delen, etc. In stap 4 wordt naar efficiency gekeken. Dan gaan we bijvoorbeeld kijken naar het rijgedrag. Vervolgens de laatste stap, stap 5, gaan we kijken naar andere brandstoffen, biobrandstoffen, elektrisch rijden en waterstof. De 5 stappen die ik zojuist noemde, moeten leiden tot een concrete roadmap voor bedrijven waarin zij weten welke stappen zij moeten nemen op de korte, middellange en lange termijn om tot daadwerkelijke CO2-reductie te komen. Ten slotte wil ik jullie meenemen in een project waarin Fontis, Universiteit Maastricht en TNO samenwerken om nieuwe ketens te ontwerpen voor de chemische industrie. Stel je voor, Chemelot, Sittard-Geleen, grote chemische fabriek. Daar komen grote pijpleidingen op dit moment binnen met onder andere de grondstof nafta. Nafta is een aardolieproduct, dus CO2-productie. Daar willen we in 2050 volledig vanaf. En hoe willen we daar vanaf komen? We willen naar volledig circulaire ketens toe en naar biobased. Dus oude plastics recyclen, hergebruiken en nieuwe biobased producten gebruiken. Bijvoorbeeld biobased moet je denken dan aan mais en aan suikerbieten. Daar kunnen we 2 grote processen onderscheiden. 1. Het circulair maken van de bestaande plastics. En 2. De biobased, dus de biomaterialen. Als we even inzoomen op de circulaire ketens. Die plastics moeten ingezameld worden bij bedrijven en bij consumenten. Hoe moeten die getransporteerd worden? Waar moeten die gesorteerd worden? Hoe moeten die opgeslagen worden? En hoe moeten die uiteindelijk naar Chemelot toe vervoerd worden? Dit vraagt allemaal om ruimte en om een goed ontwerp. Een eerste analyse heeft al aangetoond dat als we dit zo zouden doen, dit een verdubbeling van het aantal vrachtauto's op de weg in het Limburgse zou veroorzaken. Het tweede deel is de biobased. Waar gaan we bijvoorbeeld die suikerbieten laten groeien? Welke boeren gaan dat doen? Gaat dit ten koste van de voedselproductie? Hoe gaan we die suikerbieten verplaatsen naar de fabrieken toe? Waar worden die fabrieken gebouwd? Want die zijn er nog niet. Hoe worden de producten opgeslagen? Dit is een enorme uitdaging. En dit dan ook nog in combinatie met andere circulaire transities waarmee we bezig zijn. Denk bijvoorbeeld aan de bouwmaterialen, maar ook de eerder genoemde kledingindustrie en voedselindustrie. Allemaal doen ze een beslag op dezelfde grond, op dezelfde ruimte, op dezelfde transportmodaliteiten. De uitdagingen voor bedrijven zijn dus enorm. Hoe nemen we die consumenten daarin mee? Ja, hoe nemen we die consument daar nou mee? We hebben toen straks gezien dat gedragsverandering voor consumenten nog helemaal niet zo eenvoudig is. Maar wat kunnen bedrijven of overheden nou doen om toch dat gedrag van die consument te veranderen? Nou, daar wil ik eerst even een opmerking vooraf over maken. Want we zijn heel snel geneigd om die consument te gaan overtuigen of te verleiden, te motiveren om zijn gedrag te veranderen. Maar wat we in de praktijk zien is dat best veel consumenten wel willen, maar niet kunnen. Dus het is een kwestie van willen, maar ook kunnen. Sommige consumenten hebben gewoon niet de kennis over wat nou duurzaam gedrag is. Of ze hebben niet de financiële middelen. Of duurzame producten zijn gewoon niet beschikbaar. Denk bijvoorbeeld aan als je minder wil vliegen. Prima initiatief natuurlijk. Maar als er geen treinreizen als alternatief beschikbaar zijn, dan houdt het op. Kennis van die automatische piloot kunnen we ook inzetten om het gedrag van consumenten actief te beïnvloeden door ze te verleiden tot duurzame keuzes. En dat kun je het beste doen door te zorgen dat er individuele voordelen aan de duurzame keuzes verbonden zijn. Denk bijvoorbeeld aan het eten van minder vlees. Dat is niet alleen goed voor de planeet, maar ook voor je eigen gezondheid. Of tweedehands kleding kopen. Dat is ook goed voor de planeet, maar ook voor je eigen portemonnee. En je vindt misschien ook wel juist eens een keer een heel uniek stukje kleding.
Dus dat zijn de individuele voordelen die je kunt benadrukken. Je kunt het ook gewoon makkelijker maken. Lidl heeft bijvoorbeeld een experiment gedaan waarbij ze vegetarische vleesvervangers in het vleesschap neerlegden. Dus consumenten die op zich best wel openstaan voor een dagje vleesloos, maar daar normaal zelf geen initiatief voor nemen, die wordt het wel heel erg makkelijk gemaakt als ze automatisch uit gewoonte naar het vleesschap toe lopen, om daar dan eens een keer een vegetarische hamburger mee te nemen. Het is dus goed om je te realiseren dat het niet alleen een kwestie is van willen, maar ook een kwestie van kunnen. Nou, als we dan even terugkijken naar wat we weten over die automatische piloot en over verleidingen, dan kun je dat natuurlijk ook inzetten om juist groen gedrag te stimuleren. Nou, een eerste logische stap lijkt dan om het verleiden tot niet duurzaam gedrag af te bouwen. Bijvoorbeeld door reclame voor niet duurzame producten en diensten te verbieden. Dat lijkt nu nog een ver van mijn bed show, want hoe krijgen we dat ooit voor elkaar? Maar uit het verleden weten we wel dat een verbod op reclame kan werken om gedrag te veranderen. Denk maar aan het verbod op reclame voor sigaretten. Sinds dat verbod is het aantal rokers in Nederland flink afgenomen. Misschien niet met als enige oorzaak het verbod op reclame, maar het zal zeker een rol gespeeld hebben. Kortom, voor mensen die nog niet zo gemotiveerd zijn voor duurzaam gedrag, maak het vooral leuker. En voor mensen die al best wel gemotiveerd zijn, maar nog niet de kennis of de financiële middelen hebben, maak je het vooral makkelijker. Nou, dit klinkt natuurlijk allemaal heel mooi. Verleiden door duurzaam gedrag makkelijker of leuker te maken, door middel van individuele voordelen. Maar daar gaan we het niet mee redden. Als we de planeet echt willen redden, dan zullen we grotere maatregelen moeten nemen. En dan zullen we echt moeten leren om verleidingen te weerstaan. Nou, hoe kunnen we nou consumenten zover krijgen dat ze verleidingen ook echt gaan weerstaan? Nou, daar zijn eigenlijk ook weer 3 opties voor te bedenken. De eerste optie heeft te maken met echt overtuigen door de noodzaak en de urgentie te benadrukken. Maar het nadeel daarvan is dat je vooral consumenten bereikt die toch al wel bewust zijn van de klimaatproblemen. Consumenten die zich nog niet zo bewust zijn van klimaatproblemen, die negeren deze informatie gewoon. Want systeem 1 zegt, angstige informatie, geen aandacht aan besteden, dit negeren we gewoon. Dus die overtuigingsoptie, we moeten het wel proberen, maar we bereiken er niet iedereen mee. Andere opties om consumenten zover te krijgen om verleidingen te weerstaan, zijn bijvoorbeeld benadrukken dat iedereen wat doet. Want we hebben gezien bij het sociaal dilemma, als je weet dat jij niet de enige bent die comfort inlevert of kosten maakt of moeite doet, maar iedereen doet wat, dan ben je toch veel meer overtuigd om door te gaan, omdat je gedrag dan zinvol is. En de derde optie heeft te maken met het laten zien van de effecten van je gedrag. De Nederlandse media lijken heel erg gefocust op slecht nieuws. Als er een bosbrand is ergens of een overstroming, komt dat uitgebreid in het nieuws. Maar er gebeuren ook hele mooie dingen en daar zien we vaak maar heel weinig van terug. Bijvoorbeeld het gat in de ozonlaag is al kleiner geworden. De hoeveelheid CO2-uitstoot in Nederland is aan het dalen. We hebben nog steeds een probleem, maar het is aan het dalen. En ten zuiden van de Sahara bijvoorbeeld is er een hele brede strook land waar heel veel bomen geplant worden, waardoor er meer water vastgehouden wordt, waardoor er weer landbouwproducten verbouwd kunnen worden, waardoor mensen niet meer zo snel wegtrekken uit dat gebied. Nou, dat zijn natuurlijk fantastische resultaten waar je eigenlijk maar heel weinig over hoort en die mensen wel hoop geven. Kortom, wat moeten we doen om consumenten aan het duurzaam gedrag te krijgen? Nou, op de eerste plaats motiveren, maar ook faciliteren. Het is niet alleen willen, maar ook kunnen. En op de tweede plaats laten zien dat iedereen wat doet. En laten zien dat het effect heeft, dat het zinvol is. Met alles wat we gehoord hebben zal het duidelijk zijn dat het nog een hele uitdaging is om ons consumptieniveau binnen de ecologische grenzen van de aarde te krijgen. Maar er zijn mooie initiatieven en wetgeving die kunnen helpen. Dan moeten we wel volksvertegenwoordigers kiezen die maatregelen durven nemen voor de lange termijn.